Goedendag, welkom bij Rijnmond met opnieuw een extra uitzending over het coronavirus in de regio. Want het houdt ons bezig. Wat zijn de gevolgen en hoe moeten we ermee omgaan? Dat gaan we op deze maandag bespreken met Lieneke van der Grint, huisarts uit Schiedam. Met Robert Willemsen, voorzitter Koninklijke Horeca Nederland. En met Rijnmond-verslaggever Jan Roelof Visser. Dit zijn deze maandag onze onderwerpen. Zo stil is het nog nooit geweest in de klaslokalen. Ik zit 40 jaar in het onderwijs, dit heb ik nog nooit meegemaakt. Cafés en restaurants zijn bang om over de kop te gaan. Nou ja, ik weet eigenlijk niet wat ik moet zeggen. Het doet pijn als je je zaak zo ziet. En wie wiet bewaart, die heeft wat. Het kan zomaar de laatste zijn die er ook, dus dan kan je maar beter goed voorbereid de stilte ingaan. Ja, sinds gisteren zijn er nieuwe maatregelen genomen in Nederland, in de regio. Daar komen we over te spreken. Het einde is zeker nog altijd niet in zicht. Lieneke, eerst even over de huisartsen. Jij bent huisarts. Hoe druk is het bij de huisartsen op dit moment? Aan de telefoon is het druk, maar nog niet heel veel drukker dan anders, valt mij op. Dat heeft mogelijk te maken met het feit dat wij een praktijkvoering hebben omgegooid en dat we ook aan veel patiënten kunnen hebben laten weten via de website. Wat is die andere uitvoering dan? De andere uitvoering is dat wij eigenlijk geen patiënten meer op de praktijk zien. Dus we hebben afgesproken om zoveel mogelijk alle gewone afspraken af te zeggen. Dat is eigenlijk in het belang van de patiëntveiligheid en de veiligheid van onszelf. Alles wat uitgesteld kan worden, wordt uitgesteld. Dus wij hebben sinds gisteravond iedereen afgebeld. En het is gelukt om eigenlijk iedereen te verzetten naar later. Dus de praktijk was vandaag de hele dag nagenoeg leeg. Een handvol patiënten hooguit gezien. Ja, maar waren dat dan patiënten met coronaklachten of met andere klachten? Wij hebben nog geen patiënten met coronaklachten gezien. We hebben wel een hoop mensen aan de telefoon gehad met vragen en hoesters. Gelukkig niemand, voor niemand nog hoeven overleggen met de GGD. Ja. Zijn ze voldoende beschermd? Je bedoelt de huisartsen en, onze medewerkers. Nee, dat zijn we eigenlijk niet. Dat wil zeggen, vandaag en morgen lukt nog net. Want ik heb zeggen en schrijven 6 maskers die voldoen aan de voorschriften. Maar we hebben bijvoorbeeld geen chirurgische mondkapjes om de patiënt op te doen als we zouden willen dat de patiënt naar de praktijk komt. Het is natuurlijk fijn dat als je een hoester binnenkrijgt dat je een kapje op kunt zetten. En die hebben we gewoon niet. Nee. Een jas hebben we hier en daar, wordt er nog een oude stofjas tevoorschijn gehaald. Maar eigenlijk horen we schorten aan te doen met lange mouwen die we weg kunnen gooien nadat we de patiënt hebben gezien. Die heb ik niet in de praktijk. Ik begrijp dat we een technische storing hebben, dat ik niet goed te verstaan ben of nu wel. Ik ben nu wel weer goed te verstaan, dan gaan we het gesprek gewoon verder maken hier aan de tafel. Robert, eigenaar van een café in Rotterdam, Melief Bender, een restaurant in Berkel, Muller & Co. en ook nog een café De Pui in Kralingen. Eigenaar dus van diverse horecazaken. Hoe ging dat gisteren, zo rond de klok van 5:30 bij jou, toen bekend werd, horeca gaat op slot? Ja, het was op zich, zeker in de stad, was best wel wat te doen. In Berkel was al wat rustiger, dan merkte je al dat de mensen wat meer de horeca mede. We hadden de persconferentie opstaan. En ja, uiteindelijk het besluit wat kwam, dat was niet heel onverwachts. Het raakte me toch, ondanks dat het niet onverwachts is. Maar wat ik vooral merkte bij iedereen, zowel bij gasten als bij ondernemers, collega-ondernemers. Iedereen heeft gezondheid op prioriteit 1, 2 en 3 staan. Dus de maatregel wordt gewoon begrepen. Het tijdstip wat het doorkwam en wat we kregen om het te regelen, dat was natuurlijk erg kort. 25 minuten moest het leeg. Daar kan je wat van vinden, maar uiteindelijk is dat dan ook weer niet zo relevant in de situatie waarin we zitten. Dus veel ondernemers hebben het gedaan op de manier zoals het moest. En vanaf 6:15, 6:30 hadden we een andere stad. Ja, nogal. Goed, je zit hier ook, of eigenlijk met name in de hoedanigheid als voorzitter van Koninklijke Horeca Nederland. Dus wat de gevolgen zijn voor horeca, gaan we zo meteen met jou bespreken. Jan Roelof, jij staat iedere dag met je poten in de Rotterdamse klei, waar het gaat om het laatste nieuws, ja. Waar het gaat om de politiek. Is Rotterdam nog wel te besturen? Rotterdam is absoluut te besturen. Hoe dan? Er is wel vanaf donderdagavond gezegd van de gemeenteraadsvergadering, die staken we nu voor 2 weken, ook alle commissievergaderingen. Ja, is het heel erg noodzakelijk om te vergaderen? Dan kan iedereen bij elkaar komen. Maar burgemeester Aboutaleb wil nu echt gewoon zich helemaal richten op dat crisisberaad.
Ja. Goed, een duidelijk landelijke politieke keuze die gisteren is genomen, hebben we allemaal meegekregen. Er is dagen om geroepen en gisteren is het doorgevoerd. De scholen zijn dicht, zo ook in Barendrecht en in Rotterdam bijvoorbeeld. Stoeltjes op de tafels, hele rare situatie. Valentijnschool, groep 1D, normaal 25 leerlingen en vandaag geen één. Het schoolplein is leeg, niemand op de gangen en ook de kapstokjes zijn leeg. Vanwege het coronavirus zitten er ruim 650 leerlingen van deze school in Delfshaven noodgedwongen thuis. Ik zit 40 jaar in het onderwijs, dit heb ik nog nooit meegemaakt. Ik hoop het ook nooit meer mee te maken. Maar dit is natuurlijk het moet nu eenmaal zo. Het is zoals dat het is en we gaan hier vorm aan geven. Om te zorgen dat ook kinderen thuis een aanbod kunnen krijgen voor het onderwijs. Want 3 weken thuis zitten op dit moment is natuurlijk best wel een lange periode. Ook bij basisschool De Ark in Barendrecht zijn de schoolpleinen leeg. Want zoals in het hele land zijn de scholen door het coronavirus gesloten. Lege pleintjes en lege lokalen. Het is voor iedereen nog even flink wennen. Ja, dat klopt inderdaad. Dat je ineens een klas hebt zonder kinderen, terwijl dat je hier gewoon eigenlijk lekker op maandagochtend wil beginnen met de hele groep. Ja, en dan loopt het ding gewoon volledig anders door het coronavirus. Dus je mist echt gelijk de eerste dag al het contact met de kinderen. Dat is hetgene als je in het onderwijs staat wat je echt het allerleukste vindt. Dus dat mis ik in ieder geval al wel. Ondanks dat de scholen gesloten zijn, is het geen optie om het onderwijs helemaal stil te leggen. En dus moeten er creatieve methodes worden bedacht. Ook daar wordt bij de ARK druk aan gewerkt. Ja, het onderwijs moet doorgang vinden. We maken een planning met werk voor de kinderen per week. En in die planning staat wat ze maken voor rekenen, taal, spelling, de basisvakken. En we zetten in op het onderhouden van de leerstof. En per week komt daar feedback op het gemaakte werk. En voor week 2 krijgen ze dus een nieuw werkpakket met de planning wat ze moeten maken. Ja, en dat doen ze dus thuis en ook via internet? Ja, thuis. Ze verwerken op papier als digitaal. De leerkrachten zitten niet helemaal zonder werk, want er is nog genoeg te doen. Zo kunnen ouders die werkzaam zijn in de vitale sector hun kinderen nog gewoon naar school brengen, waar ze deze week nog worden opgevangen. De leerkrachten vangen deze week sowieso tot en met woensdag de kinderen op waarvan de ouders een beroep hebben in de vitale sector. En vanaf woensdag geeft de veiligheidsregio aan waar de kinderen elders worden opgevangen. Die zijn nu bezig om alles in kaart aan te brengen. Ja, Robert en Jan Roelof, jullie zijn allebei ouders met schoolgaande kinderen. Hoe dat vandaag en de komende weken opgelost? Ja, dat begon natuurlijk gisteren. Ik heb ze op de lagere, de middelbare, het mbo. Dus gisteren was me nog een soort van verheugd, hè, want we mogen vrij zijn van school. Ja. Vanmorgen waren die reacties al anders. Toen bleek dat er niet gezamenlijk gespeeld kon worden en andere dingen. En wij kunnen het gelukkig redelijk goed regelen, ook omdat ze op een leeftijd zijn. Dat ze zichzelf kunnen vermaken. Maar ja, ik kan me voorstellen dat het voor heel veel ouders echt een probleem is. Ja, want Jan Roelof, jouw kind? Ik heb een dochter van 17, ja. Die zit in HAVO 4. Ja. En die keek eerst heel vrolijk erbij. Nou, ja. Vakantie, maar ja, dan komt toch tot de conclusie van, hoe gaan we het nu doen? Moet stof ingehaald worden, nou, bijna voor het examenjaar. Ook vrienden die in het examenjaar zitten. Dus ja, iedereen ziet daar ook wel de noodzaak van. Nee, ja, mijn huis is een beetje verdeeld. Ik heb nu de zolder waar ik werk. Mijn dochter zit op de slaapkamer etage. En mijn vrouw werkt ook thuis. Dus die heeft de beneden etage. Kijk aan, dat is allemaal keurig geregeld. Iedereen in huis. Plekken, ja. Diederik, wat vind jij ervan dat deze beslissing, deze maatregel uiteindelijk dan toch is genomen? Terwijl we nog steeds niet zeker weten of kinderen daadwerkelijk dat virus kunnen doorgeven. Ja, ik vind het heel belangrijk. Ik denk dat het anders ook veel te verwarrend zou worden. Maar er zijn natuurlijk maatschappelijke en economische belangen, dat begrijp ik wel. Maar als je ziet hoe hard het gaat en wat een piek we proberen te voorkomen met deze maatregel, dan denk ik dat het echt een ontzettend verstandige beslissing is geweest. Ja. En Jan Roelof, er is geloof ik geen politieke partij tegen. Nee, iedereen is echt hiervoor. Iedereen zegt, ja, het belangrijkste is op dit moment de gezondheid en die besmettingen naar beneden halen. Als dit erbij hoort. Absoluut doen. Ja. Goed, die maatregelen die worden dus opgebouwd. Want gisteravond, het is net al even benoemd, om 6 uur ging de horeca in Nederland op slot. Zo ook het beroemde Westerpaviljoen aan de Maatenesselaan in Rotterdam. De boel afsluiten. Ik was vanmiddag, heel de middag, heb ik gesprekken met personeel gevoerd. Mensen moeten ontslaan omdat we het al een beetje aanvoelden komen. En we waren eigenlijk net thuis en toen hoorden we dat we dicht moesten. Dus toen zijn we teruggekomen. Mensen ontslaan, hoeveel mensen? Nou, de mensen die nog in de proeftijd zaten, hebben we al op voorhand ontslaan. Hoeveel waren dat? Ik heb er nu 3. En eentje die is lief geweest en die zei, mijn uren mag je wel aan een ander geven. Maar ja, er zijn nu geen uren meer te verdelen.
sta een beetje in de spagaat, want ik geloof dat ik wel snap waarom het gebeurt. En ik denk dat dit misschien wel de enige manier is om van dit virus af te komen. Maar zakelijk gezien, ik weet eigenlijk niet wat ik moet zeggen. Het doet pijn als je je zaak zo ziet. Want wat betekent dit? Dat ik niet weet of ik het red 6 april. Wij zullen echt hulp nodig hebben. Als we die niet krijgen, dan wordt het heel spannend. Ik heb 45 man in dienst. En wij draaien gewoon een hele hoge omzet in de week. En als die natuurlijk in één keer 3 weken wegvallen, dan gaat het over ontzettend veel geld wat je misloopt. Is het in geld uit te drukken wat het betekent om zo'n zaak als het 6e paviljoen een aantal weken te sluiten? Dan praat je over tonnen. Dan mag je hopen dat er een goede zomer aankomt. Dat hopen we, maar dan hoop ik dat ik het recht trek. Maar voor eerst hebben we nu iemand nodig die ons uit de brand gaat helpen. En dat zal denk ik volgende week duidelijk worden. Wat voor noodfondsen er gaan komen, wat de bank kan gaan doen en wat eventueel de brouwerij. Het wordt spannend, denk ik. Ja, Robert, een van de vele verhalen. Je zal ze veel tot je krijgen. Even ook weer wat betreft jouzelf. Je hebt diverse horecazaken in Rotterdam en in Berkel. Hoe reageerden de gasten gisteren bij jullie in de zaak? Ja, ik heb eigenlijk geen... iedereen heeft er wel begrip voor gehad. Tuurlijk krijg je wat discussie over het feit, ik krijg net mijn carpaccio en ik moet weg. Maar uiteindelijk snapt iedereen het. Hè. Dat is gewoon het grotere geheel waar we nu aan toe moeten geven. De gasten bleven al in grote mate weg. Ik denk dat de afgelopen 2 weken de omzet al gehalveerd was. Plus dat je ziet dat naar de komende weken en maanden toe werd heel veel geannuleerd. Veel feesten en partijen. Dat begon je al te merken. Ja, tot half mei is denk ik alles geannuleerd wat wij in de boeken hadden staan. Ja. Dus, nou kwam dit bericht, die persconferentie, zo even na 5:30 gisteren op de zondag. En de mededeling was 6:00 alles dicht. Hoe kijk je daar tegenaan? Tegen die relatief korte tijdspanne die je had? Ja, dat is heel ongelukkig geweest. En kijk, op het moment dat je een persconferentie uit kan stellen wat er gebeurd is. En eerst was het 4:15, 5:30, toen 5:30. Ja, dan zou het ook 9:00 zou denk ik geen explosie veroorzaakt hebben in de besmettingen. Aan de andere kant wordt er in Den Haag denk ik hele moeilijke beslissingen heel de dag doorgenomen. En wij hebben als KN constant de lijn gevolgd van de RIVM en de overheid. En zo ook in deze dus de leden opgeroepen te doen. En ik ben er ook best trots op dat gewoon, ik denk, 98% van de horecabedrijven zich aan die regel heeft gehouden. En 2% dus niet? Nee, maar kijk, er zijn mensen die het net even de mededeling laten krijgen of dat het net even anders gaat. En natuurlijk worden de incidenten uitgelicht van een bruiloft die doorgaat. En ja, die mensen krijgen denk ik ook terecht een harde tik op de vingers op zo'n moment. Ja. Maar over het algemeen wordt er denk ik door de horecacollega's heel goed mee omgegaan en is het alle begrip. Ja. De vraag is hoe nu verder? Om te beginnen heb jij zaken vol, een restaurant vol producten. Verse producten bijvoorbeeld. Ja. Wat doe je daarmee? Ja, wij hebben vandaag, niet alleen ik, want ik heb vele voorbij zien komen op social media. Wij hebben de verse producten die men goed kan gebruiken, hebben wij naar verzorgingshuizen gebracht. En naar instellingen voor bijvoorbeeld daklozen. Dat heb ik ook veel collega's zien doen. Sommige dingen kan je wegvriezen. De voorraden waren natuurlijk al wat lager met de verwachtingen die er waren. En een heel klein beetje weg moeten gooien. Hè. Dus dat is dan zoals het is. Maar ik denk dat horecaondernemers weer genereus zijn geweest in het goede bestemming geven van die etenswaren. Ja. Wat gaat er nu in jouw zaken gebeuren? Wat bedoel, ja, die staan nu leeg, die panden. Ja. Wat kan je daarmee doen? Ja, helemaal niks. Die staan in ieder geval tot 6 april leeg. En ik heb ook vandaag al het personeel op de verschillende locaties toegesproken. Want daar gebeurt ook wel wat mee. Hè. Laten we dat vooropstellen. Die mensen worden ook allemaal onzeker van wat gebeurt er met mij. En hoe gaat het met mijn centjes. En ze vinden het ook mooi wat ze doen. Wat zeg je dan? Wat kun je personeel blijven betalen? Ja, nou ja, voor nu zijn wij gelukkig in de omstandigheid dat te kunnen doen. Daar ga ik er wel vanuit overigens dat de diepe zakken waar minister Hoekstra al 4 dagen over heeft, dat hij die ook echt gaat benutten om ons te ondersteunen. En niet alleen ons, maar ook de andere branches. Die werktijdverkorting die zal echt snel geregeld moeten zijn. En er zullen nog wat andere maatregelen moeten komen. Dan kunnen wij het beste even volhouden en ook goed voor ons personeel blijven zorgen. Maar ik ken ook heel veel situaties waarin dat een stuk lastiger is. En dat gaat gewoon op korte termijn veel problemen geven. Wat lopen die maatregelen tot 6 april? Als u als arts daar nu naar kijkt, denkt u dat
dat het dan onder controle is? Of zegt u van, daar heb je nog een veel langere tijd voor nodig om de virus... Nou ja, als we kijken naar hoe het in China ging, daar is in december zijn de eerste gevallen geconstateerd. En ik begreep dat die nu zo'n beetje voor het eerst weer de straat op durven. Nou, dan zijn we toch al 3 maanden verder. Ja. Maar het land is dicht gegaan, hè? Ja. China heeft een complete lockdown, Noord-Italië ook. Ja, en dan zijn we dus nu 3 maanden verder dat men weer de straat op durft. Ja. Dus het is de vraag of dit een kwestie van 3 weken is. Ja. Ik vermoed dat het wel langer zou kunnen gaan duren. En zeker als we die curve gaan flattenen waar we het over hebben. Ja. We willen niet zo'n piek, maar we willen zo'n piek. En dan gaat dat zeker langer duren. Terug naar de horeca, ook een beetje op deze regio dan gespecificeerd. Verwacht je veel faillissementen? Ja, ik denk dat faillissementen sowieso onvermijdelijk zijn. Hè. Het is namelijk nu sinds een aantal dagen wordt het steeds actueler. Zeker sinds de situatie in Brabant. Maar we hadden al weken daar voorafgaand dat een deel van onze branche, hè, de bedrijfsketeraars, de mensen die events deden, die zagen hun agenda tot de zomer in 1 keer leeglopen. Bedrijven die alles terugtrokken, die hebben het al heel lastig. Dus daar is de nood hoog. Tot vorige week... waren er ook gewoon niet genoeg afdoende maatregelen. En ieder tijdstip dat het langer gaat duren en ieder moment dat de pakketten met maatregelen uitblijven, geeft gewoon risico op steeds meer faillissementen. En hoe langer het duurt. Het is gewoon een branche waar de marges de afgelopen jaren, ondanks dat men anders denkt, maar best wel dun zijn geweest. Ja, dat is het beeld. De horeca floreert ook in de zin dat de totale omzet in horeca is de afgelopen jaren goed gestegen. Het aantal bedrijven is daartegen nog harder gestegen. En ons grootste probleem is dat aan de kostenkant in ons vak heel veel gebeurd is. We hebben een btw-verhoging gekend vorig jaar. We hebben de wet arbeidsmarkt in balans. Dat zijn allemaal dingen die we niet hebben door kunnen berekenen in onze prijzen of maar deels. Dus het is voor ondernemers gewoon... moeilijker geworden. Alleen we zijn ook een branche van aanpakkers en mensen die daar niet over klagen. Maar dat beeld, dat is gewoon verkeerd. Dan lopen we nu tegenaan. 60%, 65% van onze horecabedrijven in Nederland en de families die dat runnen, die leven van 28.500 euro per jaar. En dat kunnen ze doen omdat ze 6 dagen in de week aan het werk zijn, in hun bedrijven eten, daar leven. En zo gaat dat door. Ja, daar zit gewoon heel weinig vet op de botten. Ja. Nog even de praktische kant. Hoe zit het nou met de afhaalrestaurants en met de snackbars en die drives en zo? Blijven die open of niet? Nou, dat was een van de onduidelijkheden gisteren en eigenlijk in de loop van de dag nog steeds. Eerst was het mocht alles en nu uiteindelijk mag er alleen bezorgd worden voor nu. Het is maar de vraag hoe dat straks weer is, maar bezorgd en niet afgehaald. En ja, waar ik door de stad reed zag ik dat de drives en alles allemaal dicht was. Dus voor nu, zover ik kan zeggen, alleen bezorgen. Bij de hotels zie je dat de restaurantbarren die zijn dicht. Hè? Dus de avondeten niet, roomservice op de kamer. Wel de ontbijtfaciliteit kan nog uitgevoerd worden. Nou goed, dan gaan we nu naar toch de helden van dit moment. Die hardwerkende mensen in de diverse ziekenhuizen, het zorgpersoneel. In het Albert Schweitzer ziekenhuis in Dordrecht worden op dit moment alleen nog maar patiënten behandeld met het coronavirus. En onze verslaggever mag dan ook niet naar binnen. Bij het Albert Schweitzer ziekenhuis in Dordrecht gelden speciale maatregelen voor de corona. Bijvoorbeeld dat wij er niet meer in mogen. Nee, u mag er niet in. Wat we met het ziekenhuis nu hebben besloten is dat alleen de mensen die echt medische zorg nodig hebben, dat die het ziekenhuis ingaan. Maar alles wat even de zorg niet nodig heeft op dit moment, buiten het ziekenhuis houden. Hoe gaat het met de mensen en de middelen? Heeft u nog voldoende? Op dit moment hebben we voldoende. Je hebt eigenlijk 2 problemen. Capaciteit van mensen, zorgverleners, dokters en verpleegkundigen. Dat is op dit moment goed. Maar dat kan morgen anders zijn. Tweede is middelen. En dan heb je het vaak over mondkapjes, maskers heet dat. Maar dat zijn iets betere, zeg maar, dan die van de bouwmarkten. Die heb je echt nodig. Gisteren was dat een hele slechte voorraad. Vandaag zitten we er weer goed in. Maar dat kan morgen weer anders zijn. Veiligheidsbrillen hebben we ook nodig. En dat materiaal gaat snel op. Omdat het, nou ja, iedereen het gebruikt op dit moment. Tot slot, hoe is de teller opgelopen inmiddels? Nou, de teller, het aantal besmette patiënten staat op 8 op dit moment. Er zijn er vandaag 3 bijgekomen, dus van 5 naar 8. En die hebben we een goede plek in het ziekenhuis kunnen geven. En die worden op dit moment goed verzorgd. Ja, dat was Dordrecht. Terwijl wij hier trouwens bij elkaar zitten, wordt bekend dat Koningsdag dit jaar in Maastricht is geannuleerd. Dus nou ja, dat begin april waar jij het net al even over had en zei van nou,
dat gaan we waarschijnlijk niet halen, wordt bij deze nog maar eens bevestigd. Lieneke, jij bent HCC, dat betekent huisarts crisiscoördinator. Wat is dat precies? Ja, elke huisartsengroep, zoals ze samenwerken, heeft een HCC, een crisiscoördinator. En die staat in verbinding met degene die daar weer boven staat. Dat is de directeur van de huisartsenposten. En die staan weer in verbinding met de GGD. Dus vanavond is er een bijeenkomst om 17:30 in het René de Graaf van alle huisartsen crisiscoördinatoren met de directeur van de huisartsenpost Schrievliet. Om te horen wat de stand van zaken is, hoe we het met elkaar doen. En ook de beide ziekenhuizen Franciscus en René de Graaf vertellen dan hoe het bij hun gaat. Want hoe belangrijk is het dat die huisartsen op de hoogte zijn wat zich bij de GGD's en in de ziekenhuizen afspeelt? Ja, het is natuurlijk goed dat wij zorgverleners onderling precies weten waar de knelpunten zitten. Zodat we niet onnodig patiënten ergens heen verwijzen waar het misschien fout zou gaan. En andersom, we kunnen elkaar natuurlijk goed helpen. Want ook met personeel onderling kunnen we gaan schuiven als dat nodig is. Als er bijvoorbeeld personeel uitvalt omdat ze zelf ziek worden. Wat voor knelpunten kom je tegen? Nou, op dit moment zijn we ontzettend goed georganiseerd. Het viel mij op dat ik gisteravond op zondag ontzettend veel medewerkers bereid zag om te helpen in de reorganisatie, om het helemaal om te gooien allemaal. Dus er is nog veel medewerking, er is ook nog geen uitval. De patiënten, om te spreken over hoe de gasten bij jou in de zaak reageren, die reageren ook ontzettend begripvol, valt mij op. Dus op dit moment zijn er nog eigenlijk geen knelpunten, behalve dan de middelen die wij niet hebben. Dat is echt heel vervelend. Het zou toch maar zo zijn dat er straks de stroom op gang komt, want wij zijn nu alles in gang aan het brengen om die stroom maar aan te kunnen. Hè. We hebben speciale kamers richten we in, waar we straks de patiënten kunnen zien die echt gezien moeten worden. Als de patiënt heel erg ziek is, dan gaan we in pak overigens met bril en masker. Volledig beschermd. Dat ene masker wat ik nog heb, volledig beschermd, gaan we de patiënt thuis zien. Dus op dit moment zijn we eigenlijk vooral de logistiek zodanig aan het inrichten dat we die enorme stroom die we wellicht gaan krijgen ook aankunnen. Je zegt een beperking aan middelen. Maar kun je dat nog eens iets specificeren? Waar kom je aan tekort? Nou, ik heb een FFP-masker voor mezelf om op te kunnen zetten op het moment dat ik een patiënt moet beoordelen. Maar dat zijn vrij dure maskers. Die hou ik, als ik hem eenmaal op heb, de hele dag op. Als ik een schort aan zou kunnen doen, dan hou ik dat ook de hele dag aan. Maar dat schort heb ik niet. Dus ik heb één masker en daar heb ik voor de collega's ook één masker. Daar kunnen we zeggen en schrijven 2 dagen mee doen. Waren het niet dat we op dit moment dat nog niet nodig hebben, omdat we vandaag geen coronapatiënt hebben hoeven zien. Nee. Maar als dat in de loop van de week komt, dan kunnen wij dus zeggen en schrijven met die maskers 2 dagen vooruit en dan houdt het op. Dan lopen wij daarna een groot risico als wij een patiënt moeten gaan zien zonder masker op. Nee. Ook chirurgische mondkapjes die we de patiënt zouden willen opdoen, hebben we niet. Dat is toch de minste bescherming die we hebben. Die zijn van een mindere kwaliteit. Maar die willen we graag de patiënt op kunnen doen op het moment dat ze hoesten. Die zijn er al helemaal niet. Nou, zoals ik al zei, de schorten zijn er ook niet. Dus wat hebben we eigenlijk? 1 verloren maskertje voor 1 dag voor de dokters. En de brillen die natuurlijk afwasbaar zijn. Je schrik hier wel een beetje van als dit allemaal zo hoort. Heeft u dan een idee van dit gaat binnenkort eind van de week wel weer op gang komen? Zijn die signalen er ook? Ja, er zijn signalen dat aan het eind van de week wellicht de materialenstroom weer op gang komt. Maar of dat ook meteen de hele regio van voldoende materiaal zal voorzien, dat weet ik niet. Want ik weet nog helemaal niet over welke aantallen spullen het gaat. Ook zijn er, Lieneke, signalen dat er een tekort is of een gebrek aan testen. Ja. Om mensen te testen of ze het virus bij zich dragen. Ja, daar kan ik niet veel over zeggen, want ik ben niet de beheerder van de testen. Dat zou u bij de ziekenhuizen moeten vragen of de GGD. Maar ik heb inderdaad ook begrepen dat dat goed mogelijk zou kunnen zijn. En het is ook mede daarom zo dat we alleen de ernstig zieken nog testen. En de mensen die heel kwetsbaar zijn, om wat voor reden dan ook. Omdat de weerstand verlaagd is. Nog één ding. RIVM meldt vandaag meer dan 1400 besmettingsgevallen in Nederland. Hoe reëel is dat getal nu? Want je hoort ook signalen, verhalen van ja, het zijn er veel meer. Nou ja, als u met mij meerekent, 1 patiënt besmet er 2. De incubatietijd is 1 tussen de 1 en 21 dagen voordat zich symptomen voordoen. De meeste mensen krijgen dus de 5 en 7 dagen symptomen. Dus als je op die manier rekent, kom je op een veel hogere factor uit dan en misschien wel factor 64 of 128. Of dat reëel is, weet ik niet. Ik heb wel horen zeggen dat een factor 7 in elk geval reëel is van het aantal wat je zojuist noemde. Dat is
10.000, even schot, even heel... Ja, maar tegelijkertijd als je geschat. Realiseert dat in een normaal griepseizoen 800.000 mensen over een half jaar de griep krijgen in de winterperiode, dan zijn 10.000 coronapatiënten nog helemaal niet zoveel. Nee. En we moeten niet vergeten, dat wil ik toch wel even erbij zeggen, dat 94% gelukkig nog gewoon herstelt. Ja. En dat is ook de reden waarom we eigenlijk aan iedereen willen vragen om, als je milde klachten hebt, een beetje verhoging, om het gewoon thuis uit te zieken en vooral ons niet te bellen, want wij willen heel graag de lijnen open houden voor die patiënten die ons wel hard nodig hebben, alle zieke, echt zieke mensen. We praten zo verder aan tafel. We gaan nog eens terug naar de supermarkten, want ja, u heeft het ongetwijfeld gezien. We worden overspoeld met die beelden dat er gehamsterd wordt in de supermarkten bijvoorbeeld. En hoe zit dat bij de bakkers in de regio? Bij de warme bakker in Hendrik Ido Ambacht hebben ze een bord voor de deur gezet. Beste klant, wij blijven gewoon open en bakken elke dag vers brood voor u. We vragen u afstand te nemen van elkaar en niet met meer dan 4 personen in de winkel te staan. Bij voorbaat dank. Nou, dat betekent ook voor de bakkerij wel even maatregelen treffen. Ja, zeker. Meer handen wassen, pinapparaat meer schoonmaken. Ja, het is wel improviseren, maar ja, met elkaar komen we er wel. En de mensen respecteren het. Ja, wel heel erg spannend allemaal natuurlijk, maar wel begrijpelijk. Ik denk dat het wel verstandig is om het in te dammen. En maakt u zichzelf zorgen dat u misschien besmet zou kunnen raken? Nou, ik ben vrij gezond, dus ik ben niet meer zo jong, maar ik ben wel gezond. Dus ik denk dat ik het wel overleef. Ja. En merken jullie ook bij de bakkerij dat mensen aan het hamsteren zijn? Ja, heel erg. Vanmorgen om 7:15 gaan wij hier open. En ja, de telefoon dat bleef gaan. Mensen met 6 broden, 3 broden, ja, heel veel. Omdat de anderen het ook doen, ga je dan toch ook meedoen. Hè? Zoals met toiletpapier, toen dacht ik, ja, wie weet, is het wel erg belangrijk. Maar het is eigenlijk onzin natuurlijk, ja. En verder vind ik het erg jammer dat ik mijn kinderen en mijn kleinkinderen niet zie. Dus we doen nu veel video-appen en ik krijg allemaal leuke appjes van mijn kleinzoon. Ja. En leuke cadeautjes. Ja, mooi. Appen is gelukkig van alle leeftijden. Ja, deze toch wat rare tijd brengt gelukkig ook zo hier en daar het beste in de mens naar boven. Mensen die willen helpen, bijvoorbeeld in Klaaswaal. Allemaal een stapeltje. André Goud heeft in Klaaswaal een netwerk opgezet van mensen die anderen willen helpen. Nu wordt er druk geflyerd om iedereen te laten weten dat ze er zijn voor dorpsgenoten die hulp nodig hebben. Het coronavirus is natuurlijk vrij besmettelijk voor ouderen en COPD-patiënten. En Klaaswaal zit daar wel vol mee. Dus we dachten van, laten we dat doen. Een flyertje gemaakt. En de eerste mensen maken al gebruik van de hulp. Ja, op de Julianastraat. Ja, prima. Komt er zo iemand even een boodschappenlijstje ophalen? Dan gaan we dat even regelen. Als ze dan bellen, dan hebben we genoeg mensen momenteel die zich aangemeld hebben om boodschapjes te doen. Hondje uitlaten, noem maar op. Dus of een goed gesprek door de telefoon, of als ze de bezorgers zijn. Of misschien als het verder gaat dat de zorg minder tijd voor zich heeft en ze zijn gevallen. Gewoon bellen. En dan zijn wij er. Ik zag dat laatst dan in de supermarkt en dan staat zo'n oud vrouwtje staat bij de brood en het is er niet meer. Het is natuurlijk een hectisch gebeuren momenteel. Als iedereen dit zou doen in heel Nederland, dat zou fantastisch zijn. Want de ouderen die hebben Nederland gemaakt. Dus nu gaan we dus voor de ouderen zorgen. Heel mooi. Dan naar een truckerscafé in Vlaardingen. Truckerscafé De Pitstop in de Wilhelminahaven. Dat is gewoon open. Dat betekent dat vrachtwagenchauffeurs uit binnen- en buitenland daar terecht kunnen voor een frisse douche of voor een warme hap. Eigen op kunnen frissen. En zolang de transport doorgaat, moet er wel een alternatief voor ze zijn. En ik denk dat dit wel een goede oplossing is. Natuurlijk, wij wensen gewoon iedereen heel veel sterkte in deze tijd. Het is gewoon een moeilijke tijd voor allemaal. Truckerscafé De Pitstop in de Vlaardingse Wilhelminahaven blijft ondanks de gedwongen coronasluiting de truckers trouw. Een warme hap en een frisse douche. We hebben een zijdeur en ze mogen van de zijdeur kunnen ze naar boven toe. Ze komen niet in de zaak. En dan kunnen ze daar eigenlijk op frissen. En dat wordt dan door 2 man wordt dat dan hier zo extra schoongemaakt. Ja. Ga je koken?
Ze kunnen in ieder geval een maaltijdje bestellen en die kunnen ze meenemen als ze klaar zijn met douchen. En dan kunnen ze afrekenen en dan kunnen ze de maaltijdje in de auto opeten. Dus alles is dicht. Ja. Er is gewoon helemaal niks meer. En dan is het wel eten wat de pot schaft, denk ik. Jullie gaan niet even 10 gangers dan maken hier. Nee, ik heb gewoon een menukaart. Ja. En dan kunnen ze gewoon bestellen en het gaat gewoon in een takeawaybak. Wat schaft de pot vandaag? Ik heb geen idee. Dat mag de kok doen. Ja. Dan wil ik toch even je pols testen. Laat eens even zien. Leg dat eens even neer. Lees het eens even voor, dat polsen. Nou, dat gaan we niet doen. Echt niet? Nee. Waarom niet? Ik heb het mooi aan Google vertalen. Ja, okay. Heel veel improvisatietalent. Gaat hem lekker ophangen. Dankjewel. Ja, mooi. Nou, ze hebben toch een mooi beeld van de mooie initiatieven in de regio. Jan Roelof, dan terug naar de Rotterdamse politiek. Burgemeester Abu Taleb, voorzitter van de Veiligheidsregio, is nu iedere dag in die functie in crisisberaad. Ja. Wat gebeurt daar? Nou, aan het eind van de dag, dus op dit moment, komt die hele Veiligheidsregio met Abu Taleb bij elkaar. Gaan ze kijken van, nou ja, wat voor maatregelen moeten we treffen? Nou, het pakket van gisteren, dat wordt tegen het licht gehouden. Hoe moet dat vertaald worden naar Rotterdam? Hoe ga je om met locaties waar meer dan 100 mensen komen? Ga je controleren of niet? Nou, dat wordt allemaal uitgewerkt, al die maatregelen. En ja, wat het dan met het restaurant waar je naar binnen kan rijden, dat maakt het gewoon lastig. Er zijn soms gevallen, doe je het daar wel, ja, doe je het daar grensgevallen, niet. Ja. Precies, dus dat kost gewoon tijd. Nou, iedere dag komen ze bij elkaar om dat goed uit te werken. Ja. En Abu Taleb heeft, ik geloof bij ons van de week, ja, de oproep gedaan. Heb je een diploma, ben je opgeleid om in de zorg te werken, meld je alsjeblieft aan, want we hebben je nodig. Hoe gaat het met die oproep? Nou, de stand van het weekend was dat er iets van 20 mails binnen zijn gekomen van mensen die gepensioneerd zijn, die in de zorg hebben gewerkt. Maar ook, perfect, toch? Ja, precies. En nou ja, dat kan nu meer zijn. Maar ik ben eigenlijk benieuwd naar u. Is daar veel vraag naar nu al om mensen achter de hand te hebben voor... Nou, ik had vorige week donderdagavond zelf dienst op de huisartsenpost. En toen hebben we onze achterwachten op moeten roepen, omdat we de vraag aan telefoontjes en de regie tegelijk van alles niet tegelijkertijd aankonden. Die twee zijn gekomen. Een achterwacht voor de doktersassistent en een achterwacht voor de dokter. Dus voor mijzelf eigenlijk. En dat was vorige week donderdag. We zijn inmiddels weer 4-5 dagen verder. En met de dag zal die vraag groeien. Maar op dit moment kunnen we het eigenlijk nog met onze eigen mensen dus aan. Is alles nog helemaal onder controle. Maar zoals Nederland eigenlijk dat gewend is te doen. Wij willen op alles voorbereid zijn. En daarom is het fijn dat mensen zich toch melden. Ja, ja. Melden zich mensen ook bij u of niet? Nee, nog niet. Maar het is wel zo. Ik heb toevallig een oproep geplaatst of er nog ergens maskertjes zijn in de wijk. Hè. We hebben zo'n buurt-app. Heb ik een appje gestuurd. En daar kreeg ik dan onmiddellijk positieve geluiden op. Dus mensen willen inderdaad heel graag helpen. Ja, nou, dat is een beeld wat ook op de CallSingle binnenkomt. Mensen niet alleen zeggen van ik kan in de gezondheidszorg nog wat betekenen. Maar inderdaad mensen die zeggen ik kan voor mensen koken die nu druk aan het werk zijn. Ik kan honden uitlaten. Ik kan ouderen bezoeken. Ik kan helpen. En ja, ik vind wel dat daar even uitgekeken moet worden met doen we daar nou goed aan of slecht? Ja, want we moeten toch binnen blijven? Precies. En het zou zomaar kunnen zijn dat degene die wil helpen het ondertussen het virus naar binnen brengt. Dus ja. We moeten ook heel erg voorzichtig zijn in welke hulp, in welke vorm we aanbieden. Ja, wat is een hulp waarvan u zegt, nou die zou ik niet zo gauw aanbieden? Ik zou uitkijken met mensen die dus zelf klachten hebben. Die moeten absoluut binnenblijven. Die mogen zichzelf echt niet aanbieden als hulp. Nergens niet. En ik denk dat vooral hulp nodig is als mensen ziek zijn. En dus echt niet om die reden zelf naar buiten kunnen om een boodschapje te halen of de hond uit te laten. Ja. En dan is, kijk, dan moet het wel. En dan is de patiënt in kwestie eigenlijk al ziek. Dus dan kan die ook niet meer risico lopen. Robert, wat is jouw advies aan horecaondernemers die nu even niets te doen hebben? Nou ja, in eerste instantie zijn die ondernemers de komende dagen denk ik wel even druk met alles voor hun zaken te regelen. Want die voorzieningen die ze moeten treffen voor personeel binnen het bedrijf, daar zullen ze tijd aan kwijt zijn. Ik zal ze ook vooral adviseren om goed na te denken als we dadelijk weer open mogen. Hoe ga je op een goede manier weer je bedrijfsvoering verder doorzetten? Ze hebben op dit moment een hoop dingen te doen, gesprekken met leveranciers. Huisbazen, we moeten het met elkaar doen. Dat is ook wat we de hele tijd horen. Dus je moet ook iedereen willen betrekken. Je moet niet af gaan zitten wachten totdat het dadelijk te laat is. En ik denk dat er binnen de ondernemers ook heel veel zijn. En dat zal dan misschien nog een beetje gecoördineerd moeten worden van wat wel en niet mag. Maar die zich beschikbaar zullen stellen om in hun buurt of in hun omgeving ook mee te helpen. Want ja, zo zitten ze in elkaar. Kijken jullie nou eigenlijk ook naar het buitenland? Hoe daar de horeca, hoe lang die daar gesloten is geweest?
Nou, in het buitenland, we hebben nu natuurlijk de lockdown in Spanje en Italië. Die maar in China bijvoorbeeld, waar het eigenlijk allemaal een beetje achter de rug is, weten jullie daar iets van? Nee, nou, daar weten we niet zoveel van. Maar in die zin is dat de horeca daar, ja, je weet hoe lang het dicht is geweest. Je weet hoe lang die steden dicht zijn geweest. Maar het is niet echt vergelijkbaar. Het is best wel een andere structuur waar we hiermee te maken hebben als het gaat om het zakelijke stuk. Dus we hebben gewoon echt twee duidelijke verschillen. We moeten heel goed het sociaal-maatschappelijke in de gaten houden voor die horecaondernemers. Maar waar wij ons vooral ook druk om maken is dat zakelijke stukje, wat in Nederland ook echt wel een zakelijk stukje is, dat goed geregeld is. Ik kom er even tussen, want het nieuws blijft maar doorkomen. Ik meldde net al dat Koningsdag niet doorgaat. Ik heb hier zo'n oortje en daar word ik steeds op gecued wat er nu weer nieuws is. De Europa Run is ook afgelast. Zou eind mei plaatsvinden. Diverse runs en fietsen vanuit Parijs naar Rotterdam, Hamburg, Rotterdam. Dat was geloof ik een andere stad, Bremen, even uit mijn hoofd. Bremen. Waar je naartoe kon om vanuit daar naar Rotterdam te komen voor het goede doel. Ook dat gaat eind mei niet door. Goed, we hebben het al veel gehad over die sluiting van de horeca. Gisteren om 6 uur moest alles dicht. En dat betekende ook dat de coffeeshops dicht moesten. En dat leidde tot heel veel rijen, ook in Rotterdam. Wij spraken iemand in die rij, maar die wilde niet op beeld. In de rij voor coffeeshop Trefpunt, ik denk zo'n 50, 60 man voor ons. Ja, en de laatste in de rij is deze jongeman. Je moet er wat voor over hebben voor je jonkel. Ja, daar heb je helemaal gelijk in. Het kan zomaar de laatste zijn die er ook. Dus dan kan je maar beter goed voorbereid de stilte ingaan. Dus het is, hoe noem je dat? Potten. Wist jij dat er zo'n run op wiet of hash zou komen? Nou ja, ik werd echt letterlijk net mijn bed uitgebeld om hier naartoe te gaan. Dus als de dude die belt, dan ben je daar, hè? Ja. Hey, succes. Ja, thanks, right, man. Jij ook, man. We zien elkaar over 3 weken wel als de boel open is. Oké, rustig. Ja. Ja, dat is nou niet op zich een beeld waar je heel trots op moet zijn. Maar goed, het is iets wat bij Rotterdam en bij Nederland hoort. Het zij zo. Lieneke, wat is jouw belangrijkste boodschap aan de mensen die thuis zitten? Misschien nu zitten te kijken, even niet kunnen gaan werken, want er moet worden gepast op de kinderen. Wat zou je tegen die mensen willen zeggen? Ja, wees verstandig. Zorg ervoor dat als je klachten hebt, ga niet met de kinderen naar de grootouders. Ook al is er eentje van het gezin maar wat hoest en de rest niet. Ik zou dan toch ervoor kiezen om thuis te blijven. En verder is het zo dat het voor ons fijn is dat mensen niet bellen als ze milde klachten hebben. Omdat wij anders te veel overspoeld worden met vragen die eigenlijk alleen maar met een advies van zieken thuis uit toch moeten worden afgehandeld. Ja. En wat is de belangrijkste tip om gezond te blijven? Als je eenmaal ziek bent overigens, daar wordt eigenlijk heel weinig. Ja, natuurlijk, je vraag is wat moet je doen om niet ziek te worden? Nou, ik denk dat daar heel veel over bekend is. Preventieve maatregelen, 1,5 meter, geen handen schudden enzovoort. Maar wat eigenlijk nooit wordt gezegd, als je nou eenmaal klachten krijgt, kun je dan nog iets doen om misschien wat aan je weerstand te werken? Want je eigen weerstand is in dit verhaal natuurlijk het beste. En dan denk ik dat het goed is om te letten op zolang je nog kunt eten, zorg ervoor dat je geen suikers eet. Eet groenten en wat fruit. Zorg eventueel voor wat extra vitamines, want die worden in een situatie van ziek zijn in grote hoeveelheid verbruikt. En drink voldoende water en zorg voor rust, want het immuunsysteem verbruikt heel veel energie. Ja, en wat moeten we denken? Wat is jouw mening over verhalen die je hoort dat de bevolking 50, 60, misschien 70% wel eens besmet kan worden? Dat zijn toch horrorverhalen die je hoort. Dat klopt en dat is precies de reden waarom we al deze maatregelen treffen. Dus ik verwacht dat het in ieder geval minder zal zijn dan dat. Want anders hadden we de maatregelen niet hoeven te treffen. Of we toch alle 60-70% aan de beurt zijn, dat is de vraag. Want we krijgen de piek in ieder geval niet. Hmm. Maar ja, dus wel misschien uitgestrekt over maanden het totale aantal mensen. Maar dat is dan eigenlijk ook niet meer zo erg. Nou, wat gaat een horecaondernemer eigenlijk nu doen met al die vrije tijd? Nou ja, ik hoop dat hij zich inzet om... Ik had het eigenlijk over jou. Oh, over mij, ja. Nou ja, ik zal de komende tijd nog druk zijn in mijn rol als voorzitter voor Horeca Nederland. Ik denk dat dat er een belangrijke taak ligt, hè, want we roepen de bevolking op om saamhorig te zijn. En mijn oproep aan de politiek zou zijn om dat te doen. Hè, want ik merk dat sommigen toch neigen om er weer een soort partijpolitiek van te maken, waardoor beslissingen uitgesteld worden, maatregelen uitblijven. Het lijkt me goed als ze daar ook even schouder aan schouder dit doorstaan.
En dan weer gaan nadenken over de verkiezingen. Kort laatste vraag aan jou, Jan Roelof. Wanneer maakte Abu Talib bekend dat het Songfestival niet doorgaat? Vorige week heeft hij gezegd dat dat begin april zal zijn dat daar een beslissing over komt. Ja. En wat denk je? Nou ja, als je hoort wat er allemaal uitvalt, dan denk ik dat de kans wat kleiner is. Dat is puur mijn analyse. Maar ja, misschien stellen ze het voor een jaar uit zelf. Zo, zou zo maar kunnen. Dank voor de komst, jullie alle drie, Jan Roelof, Robert Willemsen en ook Lieneke van de Grint. Dank voor de komst. Tot zover deze extra uitzending van Rijnmond over het coronavirus. Meer en ander nieuws natuurlijk op Rijnmond.nl. Maar dat virus dat houdt ons voorlopig nog wel even bezig. Bedankt voor het kijken. Blijf gezond. Dag.